Je zoenen ze kennen dat Kalmelaan het Aroene hier een blauw karoen had. Oza verelen op 8 karspelen, maar die gemeente had een oorleefde. Een soapserie gelijk speel je er op vlug weer nieuwe romances. Kalmelaan had een eegje op Dongerediel en Dantemediel. Wij hebben bij Dongerediel en Dantemediel al een heel soort geerwerking, maar dat is logisch. 5 gemeenten lezen hier en die werken op een heel soort terrein geer. Maar de problematiek van de landbouw, het toerisme en recreatie en net te vier het Lauwersmarktgebied. Dat zijn al die dingen bij elkaar opteld dat we zeggen, nou, daar lees ik kansen genoeg en dat zullen we helemaal zitten. Het hoeft direct net op een fusie uit te draaien. Ook de optie van viergaande geerwerking zal onderzocht worden. Vraag is vanzelfs, wat vinden Dongerediel en Dantemediel? In Dokkum worden we ontvangen in de trouwseel. Dat lijkt een goed teken. Het college heeft uitgesproken van Dantemediel zou een logische partner zijn. En op basis daarvan heeft de raad gezegd, maar ga ook gesprekken aan met de omliggende gemeenten. Dus deze beweging van Kalmelaan sluit daar naadloos bij aan. Dantemediel is minder enthousiast. Ze hebben officieel nog niet het van Kalmelaan en willen daarom ook net reageren. Maar hoe serieus moet de vrije rij van Kalmelaan nou eens naam worden? Want nog hield het liek het 8 karspelen de grutte leefde. En alle andere mogelijke partners binnen het kar. Nee, zo beschouw ik het net, want politiek en bestuur is altijd zoiets van de doggen zich feiten voor, dus juist naar oren kansen en die lezen er. En Kalmelaan lijkt natuurlijk qua positie heel interessant. Wij kennen van het zuiden, we kennen van het westen en we kennen van het noorden, net van het oosten, want dat is provincie Grens. Dus die mogelijkheid hebben. We hebben Kalmelaan altijd wel duidelijk gemaakt dat wij ook heel graag met hen dat gesprek willen hebben over die bestuurlijke toekomst. En dat zijn we ook nooit uit de weg gegaan. We spreken elkaar ook met grote regelmaat, dus dat is geen probleem. En wij voelen ons beslist geen tweede keus. De gemeente van Kalmelaan zal na weken praten over het geerwerkingsplan.